Gemiddeld één keer per dag strandt een vrachtwagen ergens op de ring van Rotterdam met pech. Dat gebeurt regelmatig tijdens de drukke spits. Gevolg is dat daardoor files ontstaan. En zeker op een plek als deze bij de A20, waar er geen of een hele smalle vluchtstrook is. Nou ja, hier moeten eigenlijk gelijk twee rijstroken dicht met een vrachtwagen met pech. En je kan geen kant op, dus dan gelijk file. Om dit probleem op te lossen moet er anders gewerkt gaan worden. En daarom is daarvoor nu een proef gestart. De vrachtwagenmonteur moet niet eerst zelf aan de slag gaan, maar gelijk overleggen met de verkeerscentrale over wat de juiste aanpak is. Vroeger stond die vrachtwagen daar in principe, die was daar gestrand, die ging zijn werkgever bellen dat er een probleem was. Die werkgever ging wat noodoplossingen verzinnen. Er kwam dan een truckbedrijf en vervolgens komt er dan ineens iemand van de politie, Rijkswaterstaat of wat dan ook langs en die zegt, hey, vrachtwagen hier vervelend, die gaan ook weer eens informeren, dan blijkt er al wat opgestart te zijn. En voordat er dan echt tot handelen overgaan, sta je al gauw een uur. De oplossing kan zijn dat de vrachtwagen langer op de vluchtstrook moet wachten op reparatie. Maar ook kan worden besloten de wagen direct weg te slepen en ergens anders te repareren. Voor het transportbedrijf betekent dat dan wel extra kosten. Maar toch hebben de bedrijven het plan ondertekend omdat het uiteindelijk voordelen biedt. Als jij het morgen bent, dan kost het jou een bedrag van het weghalen of wat dan ook, of het uitstellen. Maar morgen ben jij diezelfde, want die één keer per dag gemiddeld, die dan profijt hebt. Dat je korter in die file staat. Als dus je aan het eind van het jaar kijkt wat je dan opgeschoten bent, dat is een veelvoud van de kosten die je eenmalig betaalt. De proef duurt een paar maanden en als het werkt, wordt het mogelijk ook in andere delen van het land ingevoerd.